zie ik wie het is. Het is mij een grote eer te benoemen tot de schipper in de orde van de Sneekerpan voor het jaar 2012. Een man met een enorme grote passie en liefde voor de zeilsport. Wedstrijdleider van de Snake Week. En voorzitter van de jubilerende Flitsclub die dit jaar 40 jaar bestaat. De heer Johan de Visser. Leuke, sterke zeilers in de klas.